Nog net zo lang Lien kwam het dorp in opstaan en het lijkt erop dat dat vertuten dien had. Het is de bedoeling dat er een jonk in het winkelcentrum Nijbouw komt. Vooral de uitbater van de supermerk is daar wies mee. Hij wil al jaren de winkel 2 keer zo groot maken. Nou, onze winkel is gewoon gebeurd. Het is te liets, het pond is op. We groeien uit de jaske, het wordt gewoon te krap. Kastelein hoopt dat zijn winkel er in 2 jaar stiet. Ook dorpsbewoners binnen blied dat er nou eindelijk schot in de zaak zit. Het is voor het Rietkerk en de omgeving is het wel belangrijk, hè? Want ja, dat geeft ons geen in de omgeving om alleen de dorpen mensen een roep je voort. Vooral met bijen en zo. We hebben echt al het gevoel, maar misschien nog wel tol, trek je niet lang van dat deze prairie, dat net langer kan. En wij hebben eigenlijk het idee dat het oorskrikt. De mensen zeggen, nou ja, Gietjek de wijn, wat had het te bieden? Het is een kele romte. Dus het is heel wichtig voor het dorp. En daarom ben ik wel redelijk blij, maar dit is de eerste stap, want meer is het nog niet, ja? Eerst wie de bouwgroen van Woon-Friesland. Seizoenen het nieuwe winkelcentrum bouwen. Troch de crisis giet dat oer. De gemeente had de bouwgroen ook kocht en wil ondernemers de kans aan om zelfs het winkelcentrum te ontwikkelen. Lietsere ondernemers binnen veromhoudend. Wij zijn al, denk ik al 10 jaar bezig om, laten we zeggen, iets te kunnen realiseren en iets te doen. Alleen, het is constant bij elkaar langs praten en ik hoop dat we nou eens een keer met de neus allemaal op één kant gaan staan. Heb je er vertrouwen in? Ze zijn er wel drukker mee bezig dan voorheen. Dus aan de ene kant heb ik er vertrouwen in, maar aan de andere kant zeg ik altijd van ik moet eerst zien en dan geloven. De ondernemers zullen in kwatten met de gemeente om de tafel om over de plannen te praten.